dierknol of wie dan ook. Hartaanval, niet te geloven. In de vlog van Enzo is iets dat niet kan. PC ontploft of een meeting met Enzo en Milo. Hey, wat een goedje kunt op zijn vlog. Dat is zijn ding, het is zijn vlog. Hey, wat een goedje kunt op zijn vlog. Dat is zijn ding, het is zijn vlog. Tja mensen, vandaag is het dat jullie kijken naar deze video. Deze Enzo titel rap die ik heb gemaakt voor mijn broertje. Enzo geeft me namelijk in zijn vlogs heel vaak allemaal cadeautjes. En ik dacht van ja, ik kan hem wel weer een leuk cadeautje gaan geven en een leuk cadeautje voor hem kopen. Maar wat is er dan vetter om te zien dat je gewoon met je eigen titels nu een rapnummer hebt. Dus broertje, dit is helemaal voor jou. Ik zit in de Minecraft-wereld en zie overal blokjes. Maar ze laden, nee ze laden, nee ze laden. Ik zit in de Minecraft-wereld en zie overal blokjes. Maar ze laden, nee ze laden, nee ze laden. Waarom laden blokjes niet? Ik wil die verder zien, maar hij komt niet. Ik wil de voorschijn. Waar zijn die blokjes? Wat is dit voor mooi aan? Waar zijn die verre blokjes? Waarom laat dat niemand? Ken je dat gevoel dat je van die blokjes ziet en dat je dan springt en zo ineens in het water diep? Ja Milan, ik weet precies wat je bedoelt. Zing het refrein, dus zeg hoe jij je voelt. Ik zit in de waar is de muziek? David, zet die muziek eens aan. Ik zit in de Minecraft-wereld en zie overal blokjes. Maar ze laden, nee ze laden, nee ze laden niet. De Minecraft-wereld is expres vlot gemaakt. Ik dacht dat de wereld rond was en niet zo net gemaakt. Het is dat ik de diamond vind en het me raakt. Dan staat in de muziek soms zonder kleren of er wel maakt. Wat? Nee, het gaat verdamme. Snel weer verder bouwen en kijken wat ik kan sparen. Een 1x1 tower of misschien wel een deurhuis. Het maakt niet uit wat ik wou. Ik voel me overal thuis. Ik zit in de Minecraft-wereld en zie overal blokjes. Maar ze laden, nee ze laden, nee ze laden. Als blokjes niet laden, dan noem je dat chunks. Mannen met een sixpack, die noem ik hunks. En als jij voor 3 seconden je ogen sluit, ben ik geen koning Marino, maar ben ik ja, hunk. Ik heb een mooie farm helemaal zelf gemaakt. Daar komt iemand aan. Ik zeg hallo meneer. Hij zegt Je huis is kut, hij wordt nu afgebrand. ik blaas als een gek. Daar gaat mijn diamond X. Hey, al ik opeens. Mijn huis